Dit is Galerie de Compagnie aan de Kuipershaven in Dordt. En dit is een van de stijlkamers. En hier hangen foto's die ik heb gemaakt. Nou, dit is de Jurassic Coast in Zuid-Engeland. Hier ben ik naartoe gegaan voor een verhaal in Dagblad Trouw. En wat ik heel mooi vind aan deze foto is dat die ten eerste gemaakt is met een lange sluitertijd. Waardoor het een beetje een dromerig beeld wordt. En de wolken die krijgen een heel mooi effect. En die wijzen eigenlijk allemaal naar dit ene punt. En dit is een natuurlijke boog. En dat water wordt heel zacht als je een lange sluitertijd gebruikt. Het wordt eigenlijk een soort tijdloos beeld. Ik ben begonnen toen ik een jaar of 16 was ongeveer. Toen had ik nog zo'n oud klikklak cameraatje, zo'n rode Konica. En daarna ben ik steeds verder gegaan met fotografie. Tegenwoordig ben ik fine art landschapsfotograaf of fine art reisfotograaf, zoals het zo mooi heet. Maar het komt er gewoon op neer dat ik op verschillende locaties, vooral in Europa, want deze foto's die zijn in Engeland, Italië en ook in Nederland gemaakt, dat ik daar fotografeer. Het gewoon zo mooi mogelijk probeer te doen. Maar af en toe ook op zoek ga naar beelden die ik eigenlijk al in mijn hoofd heb. Zoals bijvoorbeeld dit beeld. Dat is een van de foto's van de Dolomieten. Die had ik eigenlijk al in mijn hoofd voordat ik hem gemaakt had. En ik ben daar echt naartoe gegaan met dit beeld in mijn hoofd. Zo heb ik hem gemaakt. Dit is in de Dolomieten. En dit is een hele recente foto. Die heb ik 3 weken geleden gemaakt. Ik was heel erg geïnteresseerd in die torens. Die wilde ik altijd een keer fotograferen. Maar ik probeer het wel net iets anders te fotograferen dan wat je heel vaak ziet. Wat standaard is. Dus ik probeer nog iets van originaliteit in een foto te leggen die eigenlijk al 1000 keer gemaakt is. Nou, dit beeld is gemaakt in Nederland. Dit is aan het Gevelingenmeer. Ik sta volgens mij, als ik me goed herinner, op de Brouwersdam. En dit is zo'n strekdammetje in het water. Het is uiteindelijk een heel minimalistisch beeld geworden. En ik hou heel erg van het licht. Ik vind het licht heel mooi tijdens de zonsopgang. De spiegeling is heel erg mooi. En het is maar één lijntje, dus ik fotografeer één lijntje en toch is het een compleet beeld. En ja, dat vind ik erg mooi. En de eenzaamheid en de rust van dat moment komt gewoon heel goed tot uitdrukking in deze foto.